De hele heel grote peteut. We gaan nu naar de mer toe, want die vrouwen die willen inkopen. Als ze de beurs bieden. Ja, 30 euro kriegen. Ja, goed zo. Oké. Ja, nu krijgt ze er nog maar 29 en ik heb de eerste euro uitgegeven. Oh, waar aan? Aan een pleitje voor op de diepvries. Nu moet ze horen. Nee, nu moet ze horen. Ja, wat nou, wacht. Ik schenk dich dit. Ja. Die andere week kom ik een keer voor de vuur. En dan moet hij gratis doen, zeker? Dan doe je dat gratis. Maar dat is wel een goede ruil, dat is wel clever. Ja, maar ik ben... ik noem me zo de cleverende Sjaki. Dat kun je op de ijskast hangen. Ja. Niet meer, want dan hangen Nee, die kan ik niet ook eens anders.